Mijn naam is Jeffery en dit is part van mijn geschichte. Ik ben immer interessiert in het hem opgewassen. Ik ben immer gewesen voor te beden en christ te zijn. En ik ben van de kind in school, zo wieder. So ik ben immer een dikke kind en ik word lekker nerd een beetje van Spoes gemerkt. En dat doe alles met Schutz en Jenk. Ik word gevraagd daar. En een paar jaar later word ik de mens voor alle mensen slecht te zien. Ik zie een zeer hondje weer, wat ze zich niet verdiend hebben, wat ze zich never niet verdiend hebben. Ik ben nicht ein kleiner Mensch. So. En dan de zomer van 2018, als wo mijn vader stierf, ik was 14 jaar oud, een paar maanden was ik 15 weer. En später ging alles gelijk naar de hier. Ik had mensen hiernaar, anxiety attacks en constant suicidal thoughts. En ik was een verbrekkender mens. Ik ben een zeer verbrekkender mens. So, een paar maanden voor mijn dad stierf, nu weer dan de chance een wapen opschrijven en hij wil gaan ik zo'n wapen voor. En ik schrijf me op, aber als mijn vader stierf, ik wil niet voor, aber mijn familie wil gaan ik zo. Dat bemis me nog basically. Ik voel, aber ik wil niet meer Gott doen. Ik wil Gott taal. En zo, de tweede nacht van wapen. Ik weet niet veel predigen daar, ik weet niet van wat we predigen, maar ik kan een plus spelen bij mijn brastvij daar, mijn schellast, of mijn schwaar, ik wist niet voor gaan. Ik speelde alle video, wat ik gemerkt had en wat ik beleven daar, dat weer op mijn schellast en op de revij. So ik ging eruit, bij de schakel, ik vang me te roeren en ik wist niet voor gaan. So een van mijn vrienden kwam vertellen met mij, hij beet met mij en ik geef mijn leven te God. En Jakey en zijn vader, zij zijn net met mij en zij doen mij mentoring. En zij doen deze deel nog mij helpen, wat mij helpt veel. Ik ben een verbrekkender mens, ik ben zender, maar God heeft een betere plan voor mij. Ik ben in een worship team band en ik kan mijn talenten brengen ten hier.